Um feliz dia domingo, um dia mais. Assim que se manda também. Maneira tu nessa, nós temos um papel riba entrevista com, para a conversação aqui bota papel com Jaap Jonkers, número 27 de CDA, que também no eleição de parlamento holandês, que nós temos a Tweede Kamerverkiezingen, dia 17 de março próximo 2021. Então, a mim, Kwame Marcelina, número 4 do Partido Nacional do Pueblo, PNP, caminho que você também, que nós levamos uma conversação para junto Cuba, nós seguimos arriba é breve de participação de que nós queremos de reino. Nós trazemos diferentes projetos na nossa competição, nós fazemos diferentes tipos de coisas, como cidadãos sempre vai. Corda, share, like, comment, mas nós queremos também o que você pensa. Onde você mira a direção que nós estamos indo? O que você está de nossa campanha? Como está que nós estamos sendo e profilando? Teco ainda. Essa é a coisa mais importante que nós queremos. E nessa hora de uma conversação já, nós temos tópico de turismo, mas nós temos invitado fora de Bonaire. E, zoals ik ook net heb gezegd, ja, een kleine introductie wat we vandaag willen doen, hoe we willen praten. We willen ook heel veel interactie van de mensen. Please share, comment. Dus iedereen, laten we het een heel gezellige 20 minuutjes houden. En uiteindelijk, want volgende week hebben we, het wordt altijd drukker in onze campagne. Maar ja, hoe is het? Hoe gaat het in Nederland? Lente is aangebroken, dus vertel ons een beetje. Ja, goedenavond iedereen. Ik ben op campagnepad en Gwendel, volgens mij jij ook. De drukke tijd is begonnen de laatste maand. Dus dat betekent ook dat we volop aan het canvassen zijn. Flyers en posters ophangen, maar natuurlijk ook in gesprek zijn met. Doen we vanavond ook weer, dus dat is hartstikke leuk. Wij hopen natuurlijk nog dat onze gast zijn internetverbinding het gaat redden vanuit Bonaire dit keer. Dus hopelijk lukt dat. Wij zijn in ieder geval heel erg blij dat we ook vanavond weer een stukje kunnen vertellen hoe de campagne gaat, wat we aan het doen zijn. Maar Gwendel, ik vind het ongelooflijk leuk dat nog steeds, ondanks alle drukte, jij ook de tijd weet te maken om dit elke zondag nog steeds weer te doen. Laten we niet vergeten de statenverkiezingen op 19 maart. We hopen met z'n allen ook heel erg dat met de voorkeurstem en met de zegen Gods jij ook een plek krijgt natuurlijk in die staten. Dus beste mensen, stem vooral Gwendel Messelina, nummer 4, PNP. En Jaap Jonkers, nummer 27 op de CDA-lijst. Hebben jullie al een nummer gekregen? Voor de stembiljet? Hebben jullie al een nummer? Dus de CDA, want bijvoorbeeld de Nationale Volkspartij, dus de PNP, is nummer 9 op de stembiljet van de statenverkiezingen op Curaçao. Oké, nee, ik weet nog niet welk nummer wij hebben op het stembiljet. Zeg maar, het nummer van de lijst van het CDA. Maar nee, we gaan er gewoon voor. En nee, het lijkt ons fantastisch om juist ook die brug tussen Nederland en de eilanden op te kunnen zetten. Dus zeker nu de laatste maand is aangebroken, zou ik ook alle mensen, alle luisteraars willen vragen. Denk ook aan ons, ook als we nog iets voor je kunnen betekenen. Als je met ons mee wil helpen, laat het vooral weten. Want alle campagneactiviteiten zijn nu begonnen. En Gwendel, misschien zou je kort kunnen vertellen, waar ben jij mee bezig als het gaat om de campagne? Ik ben heel erg blij. Of course met mijn keuze. Dus met alles wat ik gedaan heb tot nu toe. En alles wat wij ook hebben bereikt in deze. Want we zijn al begonnen sinds toen ik in Nederland was. En nu zien we al de vruchten die we aan het plukken zijn. Voor de jongeren van het Koninkrijk. Maar het hele gemeenschap zelf. De participatieboom die we hebben bereikt. Want dit is ook iets heel erg mooi. Wat we niet mogen vergeten is onze petitie. Dat van Wantje Everts en Maria Liberia Peters. Zodanig dat ze een standbeeld kunnen krijgen. En nu, zoals je ook hebt gezegd. Helden in het Koninkrijk. Net zoals je het nu ziet. Iedereen stem. Ga op de goedezaak.org. Ga alsjeblieft het petitie signeren. Want dat hebben we nodig. We zijn ook van plan om het ook in andere
type aanpak te geven. Maar uiteindelijk, het wordt wel ook ingeleverd bij de Tweede Kamer en de ministerie BZK. In 4 maart, volgens mij. Dus Ja. zodoende gaan we. Maar persoonlijk, ik zit de hele dag, want hier zitten we al sinds december in de avondklok. Dus we hebben minder uurtjes. En de avondklok begint om 11 uur 's avonds. En vanaf 4 uur ben ik al wakker. Ik probeer alles in elkaar te regelen. Mijn app gaat echt, het is crazy. Als ik mensen moet wijzen hoe, als je kan zien, het is iets van 1508 unread messages. En dat is, ik heb 2 nummers, dus ik heb 1 gewoon publieke nummer en 1 persoonlijke nummer. Maar allebei is ook een beetje gekkenhuis. Ik heb nu een eigen brand. Dus dit is de G van Bang, Handel Kugwendel. En mensen die gewoon bijvoorbeeld een t-shirt willen kopen om me te steunen, dan hebben we het ook mogelijk. En je ziet ook de hele brand. Een beetje Obama-vibe, hè? Een beetje Obama-vibe, net zoals Jaap. Jaap heeft ook een mooie flyer met een artwork, amazing. Dus dan, en ik ga eventjes een rondje draaien, zodanig dat je, want hier zie je bijvoorbeeld Vota Gwendel, Marcelina, PNP. En super. Achter. Ja, nummer 4, heel mooi. 4. Precies. Dus ja, dat is ook een gedeelte van campagne voeren. En niet dat wij heel direct specifiek gaan naar de last lap. Moeten we blijven focussen op onze idealen. Wat we willen bereiken als men voor ons stemt. Na 19 maart. Wat wij voor het volk kunnen doen. En we praten bijvoorbeeld hier in Papikou altijd over het participatieboom van het Koninkrijk. Het betere rol binnen huisvesting en woning. Binnen onderwijs. Binnen toerisme. Binnen identiteit en cultuur. Dus het is een variatie die we van verschillende dingen samen willen bereiken. Want het is net zoals we 66 jaar geleden de statuut hebben getekend. Steunend op eigen kracht met de wil elkander bij te staan. En dat zijn we aan het doen. We geven content in een nieuwe face, in een nieuwe manier van doen. En ja, zoals je weet, we gaan samen hiervoor. We gaan all or nothing, dat is het. Het is een crossroad voor het hele Koninkrijk. Want het is ook iets verschillends. De manier van campagne voeren is absoluut iets anders. Ik weet niet hoe jij het voelt, hoe jij het aan het ervaren bent. Maar hoe ervaar je eigenlijk campagne voeren in Nederland nu? Ja, we zijn nu met een heel aantal activiteiten bezig. Rondom ook dat thema van toch ook wel wonen en integratie. Rondom het thema van inkomensongelijkheid. Maar ook weer van kansengelijkheid. Hè? En het is misschien ook wel leuk om uit te leggen aan de luisteraars en de kijkers dat we zijn echt bezig met een aantal projecten die in de campagne gelanceerd zijn. Zoals de petitie, waarin we ook een blijvende bijdrage willen leveren aan het landschap in Nederland. En dat we ook daarbij bijvoorbeeld, als het gaat om de petitie, een beeldhouwer hebben gevonden uit Curaçao. Die voornemens is om ervoor te zorgen dat we ook straks als we die petitie aanbieden, ook echt dat beeld kunnen maken. Hè? Dus dat we al iemand hebben die dus die beelden kan maken voor ons. Dus dat is natuurlijk fantastisch. Dat die persoon wil meewerken. En zo gebeuren er heel veel dingen. We zijn heel druk bezig met een kookboek voor mensen die hun eten krijgen van de voedselbank. Ja, dus die hun eten krijgen bij de voedselbank. Dat kookboek is gratis. Betekent ook dat wij dat gratis gaan uitgeven bij voedselbanken. Gwendel, ik zal je ook een kopie sturen. Voor de mensen daar. Dat we als je afhankelijk bent van voedselhulp. Dat het niet zo mag zijn dat het eten niet meer lekker is. Maar we hebben juist ons best gedaan om ervoor te zorgen dat eten moet lekker en gezond zijn. Ook als je portemonnee leeg is.
Dus dat gaan we 2 maart doen. Daar zijn we ook ongelooflijk blij om. Dat we tijdens de campagne iets kunnen betekenen voor onze medemensen. En zo komen er nog een aantal andere initiatieven waarbij we precies hetzelfde doen. Helemaal in lijn met de petitie en ook met het kookboek. Het gratis kookboek kun je ook downloaden vanaf 2 maart als e-book. Dus dan kunnen jullie het ook allemaal downloaden. En dat wordt natuurlijk ook wel iets waarvan wij denken van ja, dat hoort bij onze campagne. Wij richten ons, Gwendel en ik, op de mensen die dat hard nodig hebben. Mensen die hulp nodig hebben. Mensen die steun nodig hebben. En ik denk dat dat wij ons allebei dus voor hen willen inzetten. Zeker weten. Ja, Gwendel, onze gast uit Bonaire heeft toch wat internetproblemen, zo krijg ik door. Dus we zouden het hebben over toerisme. Maar laten we dan in de resterende 5 minuten toch nog even hebben over ook wat jij meekrijgt van toerisme op Curaçao. Hoe belangrijk is het? En is het echt... wat zijn de uitdagingen van de sector? Kijk, Clay is er. Hi. Clay is er. Ja. Hi Clay. Hi. Sorry, maar ik had een beetje een probleem met de internet. Ik moest naar een kantoor, maar daarom, dus ik ben nu even gewoon op mijn telefoon. No worries. Kan je alsjeblieft je telefoon op dus de horizontal side zetten? Zodanig dat iedereen... Ja, precies zo. Ja, Clay. Clay, eventjes een introductie, Dibo. King Bota, wie ben je? Wat doe je? En we zijn echt heel erg dankbaar dat je ook een paar minuten ons kan joinen in onze podcast. Ja, mijn naam is Clay Davelaar van Bonaire. Ik ben entrepreneur hier in de toerisme-sector, maar ook in de ondernemingssector. Dus ik doe niet alleen maar met toeristen, maar ook een beetje het bouw. En dat vooral nu in het crisis, doordat toerisme toch het grootste... doordat toerisme toch de grootste economische pilaar heeft gekregen, dan toch een beetje omgeswitcht naar de bouwsector. In verband dat daar toch genoeg werk is hier op het eiland, dan heb ik een beetje nu in die richting. Voor de komende jaren zien we niet veel gebeuren qua toerisme. En er is ook veel veranderd qua toerisme hier. Dus we moeten gewoon nog even wachten om te kijken wat gaat gebeuren. En vandaar toch een beetje aanpassen naar het hele systeem om te kijken hoe je verder gaat nu. Ja, dus dat is een beetje van wie ik ben. Ik ben eigenaar van een paar bedrijven. Fiesta Tour, Yentis Tour en Aqua Ventures. Wij doen meest met cruise toerisme. En we hebben bussen, boten. Maar ja, nu is dat allemaal stil vanaf 16 maart 2020. Dus ja, het is niet zo makkelijk, laat ik zo zeggen. Ja. Ga je gang, ja. Ja. En Clay, hoe is het nu met de coronacrisis en toerisme? Kijk, het nu toerisme is dood. Op Bonaire, onze grootste inkomen kwam door cruiseschepen. En momenteel cruiseschepen die varen niet. En die gaan ook voor nu ook niet varen. Dus wij hebben zitten we sowieso in een groot probleem. In een groot crisis. En wij zien dat het rond 2022 dat het iets gaat worden. Maar het gaat ook niet net zoals vroeger worden. Dus het gaat gewoon met 25% van wat we aangewend zijn, denk ik dat we rond die richting gaan. Dus het is heel minimaal. En hoe gaat het bijvoorbeeld want in Nederland heb je bijvoorbeeld ook de nauwregeling voor hospitalities en toerisme sector. Op Curaçao heb je ook de nauwregeling voor de bedrijven. Maar in Bonaire, hoe gaat het? Ja, op Bonaire hebben we ook een regeling.
moet ik zeggen dat het heel goed geregeld is. Kan ik niet klagen. Maar ja, ik moest nu, na ongeveer 10 maanden, moest ik toch alle werknemers laten gaan. Want uiteindelijk is er geen toekomst nu in cruise toerisme. En je krijgt die regeling, maar de sociale lasten die lopen wel. En Wauw. je moet toch zien dat je, doordat we hier per kwartaal de sociale lasten betalen, dat je tussen de 6 en de 8.000 dollar betaalt per kwartaal. Dus dan komen we ietsjes meer dan $30.000 per jaar, waarvan je $0 in. Dus dat maakt het een beetje moeilijk voor ons om iedereen op werk te houden. Maar hopelijk kunnen we zo snel mogelijk beginnen. En dan ja, kan iedereen toch zijn werk terugkrijgen. Hè? Dat is het meest belangrijkste. En vind je het ook belangrijk dat de bubbel, vooral in toerisme, door dus de bubbel van het Koninkrijk, beter moet dus vooral de infrastructuur binnen toerisme van het Koninkrijk, want bijvoorbeeld wij als Aruba, Curaçao, Bonaire, de Basseilanden, Sint Maarten, we kunnen als landen binnen het Koninkrijk beter profijt van elkaar kunnen krijgen op de toeristische vlakte, dat wij een eigen bubbel kunnen maken. Vind je dat dat nog beter gedaan moet worden? Of zeg je, het is best als wij in de regio beter gaan ontplooien en andere posities zoeken voor de toeristische sector? Kijk, in principe moeten we het zo kijken dat uiteindelijk de 3 eilanden, ze zijn wel zus-eilanden, maar wel competitie van elkaar. Dus uiteindelijk iemand die naar Aruba gaat naar Aruba. Iemand die naar Curaçao gaat naar Curaçao. Iemand die naar Bonaire gaat naar Bonaire. Okay, want iedere eiland heeft zijn eigen eigenschappen. En de mensen die kiezen om naar Aruba en Curaçao te gaan, zijn niet dezelfde mensen die kiezen om naar Bonaire te gaan. Bonaire heeft niet de lange stranden vol zand, net zoals Aruba en Curaçao. Maar we hebben wel de duikgelegenheden die je niet op Curaçao en Aruba hebt. Wat wij wel kunnen doen, is dat de bubbel tussen de eilanden wat minder kostbaar wordt. Want nu, als je van Bonaire moet vliegen naar Aruba, dan heb je $350 kwijt. Voor een half uur vlucht. Als je van Bonaire naar Curaçao moet, dan heb je $200 kwijt voor een 15 minuten vlucht. Dus als je dat kan regelen, dat wat minder kost, dan zou het beter dan zijn, zodat de gasten die op Bonaire zijn, gemakkelijk misschien voor $100 of $75 een dagje Aruba kunnen doen. Of de gasten die in Aruba zijn, gemakkelijker even naar Bonaire voor een dagje kunnen. En dan pas kun je kijken hoe je samen iets kunt doen. Maar nu, niemand gaat $500 betalen om voor een dag van Aruba naar Bonaire te komen. Dus het is te veel. Dus vandaar moeten we kijken, ja, de bubbel is belangrijk. Maar ja, misschien, ik weet niet, want het is ook een privésector. En er is geen subsidie tussen de vliegmaatschappijen om te kijken hoe ze dat goedkoper kunnen maken, ja of nee. Dus ja, het wordt een beetje moeilijk. Maar ik denk dat ieder eiland moet zichzelf een beetje richten op zijn eigen eigenschappen. En dat er toch een mooie competitie tussen de eilanden wordt. Want ja, de mensen die naar de ene gaan, zijn niet dezelfde gasten. Zeker. Zeker. Maar waarom is het zo duur, Clay? Om $200, dan kun je vanaf Amsterdam, je kunt naar Rome vliegen, je kunt naar Athene vliegen. Juist. Ja, dat is een goede vraag voor vluchtmaatschappijen om te kijken waarom de kosten zo duur zijn. En waar ermee kunt geholpen worden dat het goedkoper wordt. Maar ja. Dat is zeker iets wat kan gebeuren. Ja. En dan nog even, want we zijn ook bijna weer door ons halve uur heen. Als afsluitende vraag, ook aan jou. Er is veel te doen natuurlijk over de toeristische sector.
op alle eilanden. Maar als jij aan 2 aspirerende politici advies zou mogen meegeven, wat zou jij dan willen adviseren dat de politiek kan doen om toerisme, duurzaam toerisme, ook te bevorderen? Kijk, uiteindelijk, mensen in de politiek, die hebben niet de ervaring over alle sector. Ik zou zeggen, hoor de mensen die in het sector zitten en niet de mensen die in het kantoor zitten. Hoor de mensen die op straat, mensen die een bedrijf hebben, mensen die bedrijven, die grote bedrijven hebben op Curaçao, op Bonaire. En praat met hun even. Luister wat die ideeën zijn. Want een voorbeeld, hier op Bonaire hebben we een probleem waar heel veel buitenlanders tegen de cruise toerisme is. En dan gaan ze er tegen werken. Maar er eet ongeveer 1000 mensen per dag direct vanuit de cruise toerisme. Dus als je dat weghaalt, dan met wat ga je het invullen? Dus vandaar is het belangrijk om de mensen te horen en samen kijken hoe je naar een betere toerisme kunt komen. Want uiteindelijk, dat is wat de hele economie van deze eilanden draait. Ja. Perfect. Kijk, een grappige voorbeeld, maar als Nederland zorgt dat het toerisme hier goed gaat, dan moeten ze minder geld in het eiland stoppen, want er is meer belastinggeld hier. Zeker. Dat is wat ik denk. En ik denk gewoon, als je kans hebt om naar Bonaire te komen, kom even, spreek met de mensen hier. De mensen zijn altijd... Heb je gehoord, ja? Weet je, ik heb het gehoord. Er zijn enkele mensen die gerucht maken, maar het is niet de grootste hoeveelheid van het volk. Maar gewoon even hier zijn om de mensen even te luisteren en dan kijken wat jullie ook voor ons daar in de Tweede Kamer kunnen doen. Ja, nee, heel goed. Ik neem die uitnodiging aan. En ik denk dat het ook een heel goed advies is om mee af te sluiten. Dat we in ieder geval dat advies ook ter harte nemen. Zeker. Ga bij de mensen langs. Juist ook in de komende periode na de verkiezingen. Blijf in contact en laten we ervoor zorgen dat die band blijvend is. Want ook de Papiakoes gaan we natuurlijk ook na de verkiezingen, zoals we al beloofd hadden, niet meer 1 keer per week, maar wel nog 1 keer per maand, dat we in contact blijven om die brug tussen Nederland en de eilanden overeind te houden. Ja. En Clay, ongelooflijk bedankt. En ook dank aan je broer voor het opzetten van de connectie. Hij zei al, je bent heel erg druk, dus je hebt niet zoveel tijd. Dat is een goed teken. Maar laten we dan ook zeggen tegen elkaar van, heel fijn dat je die adviezen hebt meegegeven aan ons. En Gwendol, laten we hopen dat de komende maand ons alles brengt wat we willen. Maar ook dat we toch ook de energie hebben nog steeds om ervoor te zorgen dat we ook overeind blijven. Hè? Want het zijn lange dagen. En of je aan het canvassen bent of aan het organiseren, het zijn lange dagen. Dus laten we goed voor onszelf zorgen. En dan spreken we elkaar volgende week weer met een nieuwe gast. Zeker. Assim na maneira já para Cabibisa, nós agradecemos rende. Danke Clay para bom tempo. Então siga assim bom trabalho para nós temos ter de botar também ter força para poder ajudar a unificar o país na aqui de uma maneira que nós está mais forte junto. Você se dá por que nós está único e que nós está saca a fortaleza para a geração nova. Você sempre mira como político na uma geração nova que cria coisas inovativas e diferentes para nossa comunidade, então nós não temos dúvida de você. Everybody, você acaba, share, like, comment o vídeo aqui, seguir, compartilhar, para nós temos ter de bom comentário, corda, firma e petição para Istanbul de Maria Liberia Peters e também Wancho Evers, então nós temos mira outro semana que Deus quer, até já viernes que Deus poder, até já domingo que Deus poder. Mira, coi cansar. Bye bye. Bye bye. De processo de campanha, junto como Juventude Nacional e ala juvenil do Partido Nacional do Pueblo, nós sorro para trazer porta-abrir de barrio de outro barrio.
Isso é a cana de barrio nan esse manco passa aqui, então nós acaba ayer de cana de outra banda mês, nós só para vir de barrio de outra banda e vir escutar aqui que eu ouvi então. Isso é que da parte também de minha campanha, então assim que nós vamos seguir, por isso é que da parte de minha vida, que man, nós escutamos que eu ido, que eu da biba de ensinança, que eu da biba de parte de economia, labor, todo o projeto não também que vira parte de iniciativa que nós que logra para ideal nesse país aqui. Que me invita a esperar que tu também por desfrutar, mesmo que nós também desfrutar.